welkom alweer weer bij een hagelnije Neet op Vreed. Op YouTube doet deze week een hilarische videoboodschap op van de Partij van Friesland. Deze ondergroense groepering is leuk op de makkers van de nieuwste New Kids film. Wij van de Partij van Friesland hebben mij ook nog kennisnaam van de nieuwe film van de zogenaamde New Kids. Ja, het ziet er serieus uit in die man achter zijn microfoontje met die bivakmutsen op. Zullen we even zien waar ze nou zo lelijk binnen? Kunnen wij misschien wel draaien knoepers met turbosaus krijgen? Wat? Verstand er geen kut van. Ja, dat is heftig. Het gaat nog even verder in die film. Maar zombies die het al ideeën maken worden. En de leen van die radicale afscheidingspartij die willen nog net dat die film in de Friese bioscoop te zien is. Het zag er dus wat uit als enge man. Maar letter in het filmpje blikken toch dat deze toeristen ja, echte man binnen, ja? Hollands next topmodel? Het enige topmodel dat zo rijk binnen is Duitsen. Geen Hollandse kind tip onder de wilderige vormen van de gemiddelde Friese boerinnen. Friesland papa! Ja, Noord-Ierland heeft dus de IRA, Spanje het de ETA en Friesland het de PFF. Nou ja. Hey, maar die jongens, als je hem dit zegt, je bent uitnodigen in de studio. Kom je dan maar eens even praten met die bivakmutsen op. Vind ik wel gezellig. Wat gebeurt er nog verder in het Nijs? Supporters van Cambuur, die kunnen haar begraven liggen in een Cambuurkisten. Ja, hoe dat eens viel, dat bezieken we aansnijden in de uitsturing. En we hebben te gast yoga-goeroe Johan Noorloos. Nou, ik hoor hem net, maar heel bekend Nederland leidt bij hem op de yogamatten. En verder onder tafel Jan ten Boom. Hij komt van de jouwer, zit in de popmuziek. Ja, dan weet je het wel, hè? Seks, drugs en rock'n'roll. En er is zelfs nog een film oer zijn lippen maken. En die draait dit weekend op het ITVA. En het plan voor jou als Europese culturele haardset in 2018 krijgt stiepen uit een onverwachte hoek. De Omroep en GPTV die staan dus nu achter de culturele hoofdstad. We staan ervoor, moet je tegenwoordig zeggen. We gaan er wat van maken met z'n allen. Ja, maar dat lukt dus Dat niet bij ligt mij, niet hè? in de stijl, hè? Nee, maar dat is het probleem, denk ik, van de journalist. Ja, ik zeg een prachtig duo. Gestel en Duke Cruise. Dat kon nog wel eens wat worden naar het programma op GPTV. Hier in het publiek zit een man op op zo'n fiets, zo'n spinningfiets. En dat doet hij net van niks. Jo, mooi beginnen, ja? Lekker zwitten onder die lamp. Ik geloof dat je al lekker zwitten kennen van het spinnen. Traap je maar raak waar jij in een minuut aansen. Weg voor dat al is. Ja, nu is het zo dat ik voel de hele weekend net sliepen. Echt, ik was zo nerveus, want de Beaujolais primeur Cameron. En ik ben zo... Nee, grapje. Het is net zo. Ik ken die wien helemaal niet. Maar jouw wol, hè? Jouw wien de wol helemaal wield van. Vertel eens, wat is dit voor wien en waarom is het zo speciaal? Dit is de nieuwe wijn, nieuwe Franse wijn in dit geval. Dus de eerste wijn van 2011. Ja, en hij is ophellen terug een paar man in de 50 in een lekkere raceauto. Ja, dat doen ze elk jaar. Ja, even bij de vrouw voor het. Ja. En dan komen ze met dit flesje weer om. En wij dachten, nou, dan presenteren wij dat, maar wat zie je en wast. Ja. Maar dan roek ik dit, wat je luidt, en dat is het net. Wat is het? Het is boerenkool. Maak je het niet met boerenkool? Ja, want boerenkool, dat aardse, dat gronderige van de boerenkool, dat rokerige van de rookworst, een spekje erbij. Samen met een lichte koel, de hele frisse, fruitige Beaujolais primeur. Topcombinatie. Mag ik eens een slokje van het spul? Nu helemaal clear? Ja, zeker. Mag ik even roeken, hè? Ja, even ruiken. En dan? Ja, doe maar. Ja, geen probleem. Op jou. Ja. Oké, we gaan aan tafel. Bedankt. Breng het er lekker om. Ja. Ja, nou. Beaujolais, ja, ik ben net zo van de wien. 3 gasten aan tafel. En dan begin ik even mooi een introductieronde. Johan Noorloos, ik ben bij Dij. Ik kan wel Dij zeggen, hè? Ja, 38 hier. Bekend in Amsterdam en omstreken. Ja, hele bekende Nederlanders die komen bij Dij voor yoga. Katje Skuurman, neem maar op. En in Friesland ken het hier en daar. Dat is wel opmerkelijk. En nou, zul dat veroordelen, want dit weekend komt maar die yoga lessen en lezingen in Haas. Ja. Ja, in de Grote Kerk. In de Grote Kerk. Hey, hoe spannend is dat? Om van een jongen die het helemaal naar Amsterdam, die het maken heeft om weer rond te gaan. Het is heel spannend. Ja, ik zei net, ik heb een half jaar geleden toen mijn boek uitkwam een interview gegeven in de Trouw. Ja? Groot interview. En ik vond het minder spannend dan de Hardinger Krant. Ja? Dus ik vind, het is een beetje terug. Het is een thuiswedstrijd en dat is altijd spannend. Want ze kent hij net in deze vorm, denk ik, in die huizen. Nee, die ik kom een beetje mijn kunstje vertonen hier. En dat is, mijn familie, vrienden van vroeger zitten in de kerk. En het is behoorlijk spannend. Okay. Maar ook heel leuk. Ja. Wat voor die hield, dat hield ik voor die. Jan ten Boom. Een heel soort mensen in de muziekwereld kennen die als boeker. Maar een heel soort mensen in Friesland kennen die net.
Ik dat veroordeeld, want dit weekend draait op ITVA een film, een documentaire. Ja. Maken toch Timon Brinkman en Jelle Ringdal, collega's van mij. Mooi film, ik heb hem zien. Hoe is dat eigenlijk, als mensen bij je komen en zeggen... Hey Jan, volgens mij ben je zo'n interessant persoon. Wij willen een documentaire hoe die eruit ziet. Is dat te begrijpen? Nou, in het begin vond ik het wel gek. Want ik bedoel, het best wend om gewoon goed werk voor die artiesten te doen. En zorgen dat er goede tours komen en dat ze op de juiste festivals staan en dat soort dingen. Dus dat is eigenlijk degene die op de achtergrond werkt. Ja. Maar ik bedoel, dat ze dan vragen om een documentaire hoe die te maken. Dus ik denk van ja, is dat wel interessant? Ben de artiest net veel interessanter? Nou, het is interessant genoeg. Ik heb hem we praten aan verder fragmenten. Ja. En de volgende vrouw, Johanna van der Zee. Ook een speciale week voor jou. Ja, hele speciale week. Ja, jou bent een van de bedenkers van het concept dat je begroeven wordt in een Cambuurkisten. Hoe wie dat voor jou deze week met al die media ondacht? Het is een hele speciale week geweest, ik vooral in de scène laten komen. Hoe het is, mij Cambuur, mij het louter gevoel, omdat ik naar boeten te brengen. En nou is de Cambuurkist natuurlijk maar een onderdeel van de Cambuur uitvaart. Ja, maar er binnen al 2 mensen die hebben besteld, hè? Absoluut. Oké. Ja. Wat gebeurt er? Nou, dan komt die jongen de kisten. Ja, dit is wel wat. Tamme, de jong, kom er eens even bij. Moet hij even Chris Del zetten willen? Nou, zet hem maar even Del. Je moet er wel even bij zitten, want wij hebben er wat speciaals van maken. Je vrouw is er ook bij trouwens. Ja, klopt. Want jij bent een van de eersten die de dingen op besteld. Het lijkt je wel wat hierin te lezen. Ja, ik vind het hartstikke mooi en hartstikke fantastisch wat er zou gebeuren kan van Cambuur. Dat er zo'n mooie kist is. Want ik zeg een man die zeker man komt al. Ik zei, dit is het. Waarom? Dit is mijn werk. En je wil graag in. Je bent een Cambuurman in hart en nieren. Hart en nieren. Ja, maar het gaat wel wat vier toch in zo'n kist, hè? Nee, want mijn meisjes die in een circuit daar en ik kom in een gewone kist. Maar ik wil in een Cambuurkist. En Cambuur is mijn circuit. Nou, dat is mooi zo. Spiritueel, er zit nog een yogaman bij, ik nog, die kent het bij aan. Maar jouw vrouw, die stond toch ook wel een kist te willen? Klopt dat? Ja. Ja? Jawel hoor. Ja. Ik vind het mooi een Cambuurkist. Ja, dat is wel wat. Hey, en nou ja, gelukkig ben je nog zoen, hoop ik, of net? Ja, gelukkig wel. Maar we moeten allemaal wel zo in de kamer hebben. Hebben we eventjes een televisie bijzet, wat kerstjes, dan kun je even wennen om het idee. Nou, dat zou me niet schelen kunnen. Nee? Gewoon lekker in huis? Lekker bij de open haard. En dan een mooi bijzitje in. En dan stuurt hem trouwens even inkroepen? Ja, dan gaan we toen eens even nu Berry. Ja? Ja, je weet wel wat het is. Ik weet net. Hij zit... Nou, hij kan niet hem. Ja. Nou, dat laten we dat nog maar even net van. Misschien had je nou het gevoel krijgen van nou, ik wil even koetsen, dan kroep je er maar in. Dan zetten we er gewoon een camera op. Nou, ja? Maar het is wel voor jou en voor een ding een heel soort Orenkamp supporters heel serieus, hè? Ja, heel serieus. En want met een heel soort mensen die zijn het al. Nou, ik val er net in. Je bent gek. Nou, ik zei, waarom mag je gek wezen? Je doet van een club. En dat is, nou, ik ben bij levenslang bij Cambuur ben ik in dienst. Als vrijwilliger. Nou, ik mag het graag wel. Ja, prachtig. Ja, je wordt er emotioneel van, Jurk. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Alleen als we bij in je club ben we voor, daar ben ik blij om. En de naam zei maar net. Nou, die ondernemers, die begrafenisondernemers die met toekje, die spuiten dat zijn in geroer. Oeh, met je zin in het publiek. Ga nou lekker bijzitten. Ja. Ik zou zeggen, ze strikken eens een keer hoe het heen of zo, hoe het embleem. Ja. En het binnen hichtepunt van Cambuur. Ik weet net hoe lang die dworrie trouwens, of die DVD wel langer nog is voor het programma. Maar ja. Goed, bedankt. Ja, het is wat. Spiritualiteit, hè? Zelfs bij de Cambuur supporters. Ja, want Johan Noorloos, welkom in het programma uit Amsterdam kwam om je te vertellen en dit weekend ook over yoga en hoe dat is. Ik wil maar dan het moment dat yoga bij jou binnenkwam, dat het een reden. Een gewone, hele normale jongen uit Haas studeert economie, doet nog even een pabo-leuk en doet wat orenopleidings en in één keer start hij hem in de yoga. Waar komt dat bij? Ja, dat is het was inderdaad nooit mijn ambitie om iets met yoga te doen. Laat staan yoga-leraar te worden. Maar soms is het zo dat je leven een beetje op zijn kop staat. Dat er dingen gebeuren in je leven. En dat je je realiseert van, hey, ik had ambities, ik had bepaalde verwachtingen van het leven. En dan loopt het in één keer heel anders. Ja, wat is er gebeurd dan bij jou? Ik werd ziek.
En ik had eigenlijk daarvoor al ik moet zeggen, een soort van zoektocht. Ik was als kind eigenlijk al heel erg op zoek naar, naar een soort van voortdurende bevestiging en erkenning. Weet je wel, lekker. En toen op een gegeven moment, zo'n 10 jaar geleden, toen ik een vervelende uitslag kreeg in het ziekenhuis. Ik had HIV. Ja, dat was de uitslag. En dat was natuurlijk behoorlijk heftig. Nou, dat is zeker heel heftig. Ja. Ik had het helemaal niet zien aankomen. En net als ieder gezond mens van 28 heb je verwachtingen van het leven. En die waren in mijn geval best hoog. Wat woon je? Ik wilde succesvol zijn. Succesvol, dat was de ambitie. En ik had gestudeerd en ik had grote plannen. En ik was heel druk ik had hoge verwachtingen van mijn leven. En dan op een gegeven moment stort alles in. Ja. En hoe kom je dan bij die yoga uiteindelijk? Want het is een heel heftig moment. Ik was eigenlijk op zoek naar een bepaalde houvast. Een soort houvast om te gaan met je angst, weet je wel. Als je zo wordt geconfronteerd met, laat ik maar zeggen, met de eindigheid. Mooie link. Ja. Met de eindigheid van je eigen leven. Dan ga je op zoek naar houvast. Ja. En dat vond ik eigenlijk in yoga. Dat vond ik in meditatie. En zo langzaam en zeker ben ik daarin gerold. Ik ben me erin gaan verdiepen. Ik ben reizen gaan maken. En ik ben leraar geworden zonder dat ik het zelf wilde. En ik heb een paar jaar geleden geaccepteerd dat ik yogaleraar ben. En dat gaat eigenlijk supergoed. Ja. Maar dat yoga verdwijnt de ziekte, denk ik net. Nee. Vooropgesteld gaat het hartstikke goed met me. Ik vind mezelf ook helemaal niet ziek. Nee. En ik voel me, ik ben een gezond mens en ik heb een chronische aandoening. Dat is hoe het zit. Ja, we zeggen nou ook beelden van jou, maar ja, dat is volgens mij die Mike de Boer erachter. Hè? Dat zijn inderdaad de bekende koppen van televisie. Ja. Die zorgt er inderdaad fit uit. Ja. Gespierd. Nee, maar dat is een... Lienig? Ja, ook. Dat word je ook zeker, ja. Nee, het heeft me veel opgeleverd. En ik moet je even corrigeren, want morgenavond in Harlingen in de Grote Kerk gaat het niet over yoga. Maar ik gebruik een deel van dat wat ik zeg maar mijn leerlingen vertel, gebruik ik in de Grote Kerk. Het is uiteindelijk veel meer dan dat. Ja, maar had je dan zeggen, nou, de missie die jou hebben, is vanuit jezelf zien wat is mij gebeurd en daar moet je maar handelen? Ja. Ik denk dat het leven is op een bepaalde manier niet maakbaar. In de zin dat ons allemaal dingen overkomen. En dat overkomt je. Maar ik geloof wel degelijk dat je verantwoordelijk bent voor de manier waarop je daar zelf mee omgaat. En die verantwoordelijkheid hebben we allemaal. En die heb ik, die heb jij. Ja. Jij hebt me ook verteld dat jij ook een hele moeilijke periode hebt meegemaakt in je leven. Dat klopt. Ook een jaar of 10 geleden geloof ik. Ja, het sinuline heb ik zelf kanker gewoon. Ja. En dan ben ik uitgekomen. Ja. Maar wel op zo'n punt van, wat doe je? Ja, precies. Je bent ziek en dan wist het beter. Ja. En wat maak je dan met het leven? En ik heb ook die draai maken van, frek het dan maar. Nou doe ik mijn opleiding goed. Ja. En dan knal ik erin. Dus, maar daar heb ik geen yoga van nodig. Daar heb ik familie van nodig. Ja. En vrienden en mijn vriendinnen. Ja, maar ik ook natuurlijk. En in die zin pretendeer ik ook op geen enkele manier dat yoga de enige weg is. Of meditatie de enige manier is. Maar voor mij heeft het heel erg geholpen. Ja. Met mij heel veel andere mensen. Gezien onze succesvolle studio in Amsterdam en de mensen die er veel profijt bij hebben. Maar wat mijn missie is niet yoga. Maar wat mijn missie is dat iedereen verantwoordelijk is voor zijn of haar eigen leven. En dat wanneer je je dromen verwezenlijkt en je talenten gebruikt, dat je daarmee een inspirator bent voor andere mensen. Ja. En waarom? Omdat je mensen op die manier inspireert om hetzelfde te doen. Ja. Maar het is een heel moedig verhaal om dat te vertellen. Het is net makkelijk. Ja, het is een moedig verhaal. Ik moet je zeggen dat ik het ook bijzonder lastig vind om ermee naar buiten te komen. Ja, maar het heeft ongelooflijk veel opgeleverd. Ja. Ja. Ik wil even naar Jan ten Boom, want dit is een ideaal ontsluiting op jouw verhaal. Ik heb de documentaire zien. En dan zag je het verhaal van een man die het in de band ziet, er wat bij doet. Op een gegeven moment zei ze, nou, door eens even wat, regel eens even wat. En daar start hij hem volledig op. Successen, groeiende successen. En dan op een gegeven moment komt er in die documentaire, er gebeurt wat. Je goed, geen wien om. Komt er in die documentaire, een fragment voorbij, oer, ek een punt in je leven dat je zezen matte, dit net meer. Ik zet de knop om, dus show even. Ja.
op een bepaald moment hier ik wil te goede dingen aan het goede leven, om het zo maar te zeggen, in de zin van dat het drank en drugs en al die dingen, dat had op een bepaald moment, daar ben ik wel in meegegaan. Toen ben ik op een bepaald moment gewoon met kat. Ik zat er al even hier dan, ik dit net zo dwangkend. Apart, hè? Ja. Deze man die vertelt, had ik net in de yogakamer weer en ik kie mijn lippen net senjoen. Ja. Dan wie het misschien oerwest, je zit je lekker in de blessuretijd. Ja, nou ja, het punt is, ik ben er eigenlijk interested door de rock'n'roll, om het zo maar te zeggen. Ja. Maar ik ben er weer uitkwam tot de rock'n'roll. Ja? Hoe ging dat dan? Nou ja, ik bedoel, in het begin dan maken ze er eigenlijk kennis mee. Weet je wel? Dan op een bepaald moment de meesten die gebruiken wat, en krijgt wat, en probeert wat en de geniet van. En op een bepaald moment heeft hij iets van, nou, dat valt wel lekker alweer. En dan is er eigenlijk maar verder. En dan komt het op een bepaald moment op een punt als je denkt van, nou, ik moet nog wel oppassen gaan, want ik voelde dat mijn werker onder leiding ging. En ik heb wel een ambitie om echt wel verder te gaan met mijn werk en er een succes van te maken. Ja, want waar is dit? Dus, tussen welke bands toch? Bekende bands die je toen hing? Bekende bands. Ik denk dat een beetje rond, weekend dat bij Kiki en de Sereens wie is, maar. Nou, die King Dead. Ken je dat niet? Nee. Nou, we kijken wie een Friese band en daar speelde Tom Holkenborg in. Wat ja, die DJ, ja. Junkie XL worden zo, zeg maar. Ja. En de Sereens is in de jaren 90 een vrij bekende band, landelijk ik wel, zeg maar. Ja. Oké. Dan zeggen we naar die documentaire. Dan is dit een punt in de draai in je lippen. Dan ga je keihard onder het werk. Ja. En dat blijkt dan ook wel. En wat ik wel aardig vind, nou, een van de artiesten in jouw stal, zat je dat dan, zei ze, dat is Tim Knol. Ja. En die wil heel graag bij jou, bij die komen. Hoe is dat krijg gong bij die jongen? Want we zien haast nog even naar een fragment waarin dit zou maar. Hoe ik aankwam binnen? Ja, die Tim Knol, wat is dat? Dat is een anti-held, hè? Dat is ik heb hem voor het eerst zien toen je het verste voorprogramma ding van de band Johan. Die kent, die ging toen bezig met een afscheidstournee. En tijdens die afscheidstournee had hij dus alle voorprogramma's dingen. En dat doen hij in zijn eentje, gewoon een man met gitaar, om het zo maar te zeggen. En, dat vond ik al heel indrukwekkend. Hele goede songs, prachtige stem. En op dat moment werd ik een idee geboren om een band rond hem te formeren. Ja. Dus de toetsenist van Johan toen, die is ik met hem in de band terug te kwam, zeg maar. En die had samen hem ik nummers gecomponeerd. En goed, op een gegeven moment toen die tour bezig was van Johan, toen werd ik dus vregen of ik misschien ik dan in de toekomst de boeking voor hem dwang. Dat is heel speciaal voor Tim Knol. Zullen we eens even zien wat hij daar zei? Okay. We waren toen echt nog helemaal niks, weet je. We hadden nog geen cd'tje uit niks en had de muziek al nooit gehoord, dus het was een beetje spannend van gaat hij het doen of niet? Toen hadden we muziek gestuurd en toen was hij overtuigd. Hij heeft zoveel ervaring en kijk, ik ben nog een jong pikkie en je moet ook op bepaalde mensen moet je ook kunnen vertrouwen. En als er iemand is die je kan vertrouwen, is hij wel. Ja, dat is mooi toch, dat die man dat doe je zo. En ik al die orenbands trouwens, in die documentaire. Hoe vind je het eigenlijk, een documentaire te hebben hoe jezelf? Heel gek. Want ik heb natuurlijk nog maar één keer jongen. En dat weet ik nog een beetje in de fase voordat hij echt helemaal clear weer. En het is heel gek om die zelfs rond te zijn en de meesten hoe deze jaren praten hoe hij. Dat is wel lovend. Ze zeiden dit is een bieter. Er zei op een gegeven moment een organisator die zei hij zit gewoon maar eens. Bij wie ze van spreken zit hij bij mij ontbijt om te zeggen die band maar te komen. Dat zei dat zei hij. Ik heb hem goed zien die documentaire. Ja, ik bedoel, als het ergens in gelooft, dan kan ik misschien wel een drama wezen, denk ik, ja. Ken je trouwens de muziek we toen heen? Ja. Tim Knol? We hadden nog nooit op Muurtveert hoor, maar... Al je Muurtveert muziekjes. Ja. Nee. Nee, er zit niks van... Kun je dat vaststellen? Dat er niks van daar uit 10 stal op Uitveert eruit werd? Nou, het is toevallig zo van... Ik heb vaker nog meemaken dat ik verzoekjes kreeg van mensen om teksten te sturen. Omdat ze die op een begrafenis een nummer draaien moeten. Maar dan moeten ze de tekst er ook bij hebben. Dus ik heb het wel meemaken met een aantal bands. Ik bedoel, waaronder Johan en ik. Dan moest ik gewoon de teksten terugmailen. Dus ik weet dat er nog muziek gebruikt wordt. Ik wil van Tim en van Johan en dat soort bands. Ken je hem akkoord trouwens? Nee. Wat vies van zijn verhaal? Wat hij verteld heeft? Ik vind het een heel boeiend verhaal. Waarom? Ja.
Ja, waarom? Ik bedoel, het is een beetje hetzelfde als ik denk. Hij komt uit Friesland en ik kom uit Jouwer, hij komt uit de Houwelingen, hier begrepen. Mhm. En ja, dat is, vanuit dat plak iets beginnen is altijd gek, eigenlijk. Tenminste, als je iets buiten nissers gedaan wordt. Ja. Om het samen te zeggen. Ik bedoel, want meestal als je in huis wenst of in Jouwer betekent gewoon automatisch van of de gong studeren in de zorg dat ze ergens een goede baan krijgen, of de gong ze daar echt. Ja. Maar in de popmuziek zitten gaan, dat wie eigenlijk helemaal geen optie. Nee. Dus het is gewoon, ik van mij iets wist, ik ben er gewoon aan begonnen. En wie een soort met wild ride, om het zo maar te zeggen. En op een bepaald moment dan krijg je succes. En eerlijk gezegd, het meer kon vallen. Ja? Ik zie nooit dat het zo goed groeit is zoals het nou groeit is. Die houdt ik net trouwens, hè? Nee. Daar zie ik een mooi fragment in. Oké. Zullen we dat even zien? Oké, ja. Zo zie je het er ook uit. Ja, die is wel muzikant, maar manager. Maar ik weet net wat mensen wie. Maar nou, ja, dan heb ik het wel terug. Hij heeft een goede business. En hij gaat er graag van leven nog, ja. En het is een hobby. Tevens ik nou. Nou, mooi krijg dan de krijgen. Ja, Johan. Je zegt een hart die grutsk is. Hoe is het bij hem? Want ik geloof dat je uit een vrij gereformeerd gezin komt. En dan, hoe komt die letter wat die Oekam is? Hij heeft het verteld. Hoe is dat geaccepteerd? Fantastisch. Ja? Fantastisch. En dat is eigenlijk wel, ik denk ook de boodschap, weet je wel, waarom ik nu ook, waar ik heel erg achter sta, is dat ik met mijn verhaal andere mensen wil inspireren om zichzelf te zijn, weet je. En mijn ouders gaan er fantastisch mee om. Mijn vrienden gaan er fantastisch mee om. En kijk, het is een... Je mag Haas en Amsterdam, Ja. het is maar een oerkerien, maar er zit nog wel een wereld van verschil tussen. Vertel mij wat. Ja. Hoe voel je dat dan? Wat zit er tussen? Weet je, ik bedoel, in de grote stad, er wordt toch op een andere manier naar dingen gekeken. Het is misschien wat ruimdenkender. Maar weet je, in essentie geloof ik gewoon heel erg dat mensen omgaan met wie jij bent of met wat er in je leven is gebeurd, op de manier waarop je naar jezelf kijkt. En ik heb besloten om gewoon geen geheimen meer met me mee te dragen. Om mezelf te zijn, dit is wie ik ben. Zo sta ik morgenavond ook in die grote kerk. En dit is het. En als je niks meer hebt achter te houden, dan valt er ook niks meer te kwetsen. Ja. En zo is het. En ik hoop, en dat is ook de intentie, dat ik met dit verhaal andere mensen inspireer. Ja. Ik zeg dat trouwens ik alweer een paar van die oude zoon in die kerken zitten. Van nou, wat is dit nou weer voor gelul? Ja. Nou, dat zou misschien wel... Of komen die net? Dat weet ik niet. Er zijn al bijna 200 kaarten verkocht. Oh, dus het wordt een volle kerk. Maar ik weet, tot nu toe kan ik wel zeggen dat de reacties zeer positief zijn. Nou, het is ook inspirerend. Dat is ook zo. Ja, jij komt ook morgen, hè? Ik beziek het. Ja. Ik vind het wel heel leuk. Ja. Ik wil echt zeker komen. Ja. Dat klinkt nooit mooi zeggen, mijn vrouw. Dan kan ik daar even naar afspraken even afzezen. Dan ken ik. Bedankt voor je komst. Maar we praten wel verder. Even nog hoe de documentaire, die draait Snijn, hè? Die draait Snijn. Iets van Melkweg. Melkweg Cinema om 11:04. En hij komt bij Omroep Friesland en op Nederland 12 van Omroep Friesland 8 januari. Ja. En als mensen nog kaarten willen krijgen voor morgenavond, dan moeten ze even naar de website www.johannoorloos.nl. Oké. Bij deze. Reclame.nl. Ja hoor. De douane nog even met uitveert en hebben we alles van. Ik ga nou even naar het filmpje van Tjoeke, want die had ik heel hut aan het werkwest deze week. Het plan om Ljouwert on te melden als culturele haardstad van Europa, dat roept verdeelde reacties op. En Tjoeke Kroese zocht fans en critica's dus op. Maar eerst moest deputaire Janne Wietske de Vries op het matje komen. De provincie Friesland mast en zo culturele haardstad worden. Nou, zei ze van ja, maar Ljouwert moet het, want ik vind het apart. Het is nog steeds zo. Wij doen het Malkoor en Ljouwert die loopt, dat is de vaandeldrager, die gaat met de vlaggen naar Brussel, gaat Europa in. Maar daar je heel Friesland bij. Ja, maar dat is toch heel let? Waarom nou dan pas? Ik bedoel, ben je toch volle? Jij er al zei ze moeten, kom op vet, je moet het dragen, je moet het loeken. Ja, ik denk dat het op tijd is. Het is een mooi verhaal, maar toch lukt het net. Ik denk dat je hem je strategie gewoon echt verloren hebben. Hij is een beetje verskoot.
Ja, maar dat niet pas Leeuwarden aanschuift, die 1,5 jaar als je de wethouders hoorde allemaal, nou, ik zie het niet gebeuren. En nou zijn ze ineens blij. Nou, ik geloof er niks van. Het is allemaal opportunisme om het nog te redden, want het is niet meer te redden als het zo doorgaat. Je bent zo zeker, hè? Waar komt dat bij? Ik zou het haast arrogant leren kennen. Nou, het is niet arrogantie, maar als je aan een wedstrijd begint, dan begin je eraan met de bedoeling om te winnen. Dus dat kan arrogant zijn. Als we volgend jaar Europees kampioen worden, dan gaan we ook om Europees kampioen te worden met voetballen. Dus daar zit het in. Dat heeft niets met arrogantie te maken. Maar ik denk dat wij een verhaal kunnen vertellen aan de rest van Europa. Wat zo klinkt als een klok, dat we daarmee de jury plat krijgen. Ik heb van jou nog net gehad hoeveel geld jou erin stekken gaan. Nou, we hebben sowieso beginnen we natuurlijk, dat heb ik ook gezegd, met het geld samen met de provincie wat al beschikbaar is gesteld. Ja, dat weet ik. Maar extra geld. Ik neem aan dat het toch van de gemeente nou wat geld komen moet. Nou, het tweede is dus dat we al heel veel projecten nu doen waar we al geld in stoppen. En die brengen we in de culturele hoofdstad in. Maar dat geld weer al. Ja, maar dat is toch niet erg? Het gaat om projecten, het gaat toch niet om geld? Ja, maar dan zei je, er komt geen extra geld. Er binnen al projecten. Nee, maar hoe wil je dan die wedstrijd winnen? Even, hoe wil je dan die wedstrijd dan winnen? U zegt dat er geen extra geld komt, maar dat bestrijd ik. Wij zetten dus geld in voor een deel uit budgetten die er al zijn, maar die worden speciaal gefocust op culturele hoofdstad. Waarom moeten wij als journalisten daar altijd een vraagteken bij zetten? In plaats van, god, laten we nou eens leuk met z'n allen meewerken. Laten we er nou eens iets van proberen te maken. Ik probeer van het positieve nieuws te zijn. Ik kan er ook niks aan doen. Cultuur is elitair, dat is de verbeelding aan de macht, dat is de hemelse verbeelding. Nou, laat het eens een keer gebeuren. En dat zie je niet. Het is echt doodzonde dat een mooi idee, een ambitieus idee, op zo'n manier eigenlijk verkneuterd wordt. Als je dat in 2 jaar niet kunt verzinnen, nou ja, dan ben je wel heel verkeerd bezig, heb ik het idee. Maar ja, ze zie je een slogan, hè, een motto. Is dat wel een leuke? Ja, net inmolje. En waar werden van? Nou, zullen we er in ieder geval een hele dure fles rode wijn tussen zetten. Oké, door. Ja. Van nijd op vrij. Oké, dankjewel. Ik heb in ieder geval al een fles wijn gewonnen. Ja, maar ik krijg pas in 2013. Ja, nou, hij mag zien wien, wij maar die wien. Ik denk dat het wel wat mooi vallen zal. Joeke, die hoeft net te betellen. Dus hij krijgt wat doen door het filmpje. Het is hier net een goed klimaat. Nou, culturele hoofdstad, dat vind ik wel een beetje zwier aanzetten qua Lauwert. Ik bedoel, dat kan het nooit echt worden. Ik bedoel, hier gebeuren leuke dingen. En in MIFA-gebied hebben we natuurlijk de Harmonie, die doet geweldige dingen. En ja, dat is Romein en Asterix. Ja, maar die doet geweldige dingen. Ja. Maar ik bedoel, een culturele hoofdstad, dat vind ik wel erg zwier aanzetten, moet ik zeggen. Johanna van der Zee, je zit je nou al de Hilskoft. Nou, die man te luisteren. Hey. Zij hebben het door, je moet nog het besluit in eigen hand nemen. Maar jou hebben dit ontwikkelen. Ja. Je zou de ook binnen van schrokken. Van de media-aandacht, ja. Ja, ik vind het zo moeilijk te plaatsen. Deze mensen hebben een emotie en je zetten er een commercieel product op. Viel je dat ik zeg? Nee. Dat is absoluut. Ik vind het fijn dat jou dat zei, dat commercieel jongen wordt. Dat is zeker net het geval. Een onderneming is een onderneming. De kwestie met rekje, dat is duidelijk. Maar het is. Ja, dat is echt... in dit geval. Nou, in Gautum. Ja, dit is toen net Gautum in de crematorium. Ik vind het wel heel mooi dat je de onderliggende gedachten voortdurend in de gaten houdt. Nee, het gaat erom dat wij daar komen aan de noorden van de meesten. En je zei ze van, ga je vreemde verzieken horen? Dan zeggen we altijd, nee, wij krijgen geen vreemde verzieken, want wat net is, ken ik net. Nee. En die RV-kisten waarvan Tamme de Jong zei, nou, die ben we voor? Nou, we bleven eerst trouwen Cambuur. Maar als de kwestie nu gaat, ja, dan komt die RV. Was het jullie eigen initiatief? Of was het het is het initiatief van mijn collega. Die is in onderhandeling gegaan. Die had het ook gezien in den landen. Bij verschillende voetbalclubs? Er is een andere voetbalclub die dit ook ontwikkeld heeft. En hij denkt, nou, dit moeten wij voor Leeuwarden doen. Ja. En wij als jonge uitvaartonderneming in Leeuwarden hebben gedacht dit ook voor Leeuwarden te moeten doen. En zeker niet uit een commerciële... Is hier veel vraag naar dan ook? Daar komt je mag je mijn koor aansnekken, nog even wat vreetje. We moeten nou de minuut van. Die man die daar op die fiets zit, die zit natuurlijk net van neer te zwitten. En daar zit een verhaal bij. Dat heb ik nou eventjes naar de man in het luchten. Hoe gaat het de Jong? Maar de kerst goed. Oh, even tussendoor.
Nou, hoi. Hij zit te zwitten. Jou door het verhaaltje. Vertel eens even, wat gaat dit voor die minuut? Nou, het gaat erom... ik moet even een assistent trouwens. Okay. Tikt hij al? Nee, oké. Begin maar. Oké. Met een groep lemsters gaan wij naar Oeganda. En dat komt zo. In Oeganda zijn enorm veel weeskinderen. In de hoofdstad alleen al zijn 2,5 miljoen. En we willen die weeskinderen een dak boven hun hoofd bieden. Dus wij gaan met een groep lemsters naar Oeganda toe om daar weeshuizen te bouwen. Nou, daar moet geld voor nodig zijn en heel veel geld zelfs. En daarvoor hebben wij een spinningmarathon georganiseerd bij fitnesscentrum Nijenbalans in Lemmer. Nou, die had de ruimte beschikbaar stellen. En daar ben wij ontzettend blij mee en volle medewerking. Dus nou, wij gaan een marathon op 10 december van 2 uur 's middags tot 6 uur, begin van de avond. Gaan wij 4 uur met 60 fietsen tegelijk gaan wij dus fietsen. Ja, en is het een druppel zwit €1? Nee. Want dat is altijd zo met die spinnerij, hè? Ja, nou, dat moeten ze zelf betalen. Maar je kunt fietsen huren voor 1, 2 en 4 uur, bedrijfsfietsen. En we roepen dus mensen op van, nou, we hebben de medewerking van de sportschool. Dus wij gaan in die zin voor volle bak. Volle bak, oké. Hey, goed ding. Bedankt. Jongens, succes. Nou, ja, dan wie dit een heet op vreed voor deze keer. Prachtig wat het publiek. Je kan ook in het publiek komen als je hem een minuut heen willen. Dit wie neet, ontnij wie vreed. Dankjewel. Sorry.